koopt toch altijd televisies? Wat is er eigenlijk op te zijn? Voetbalquizzen ook te weten, dat je net wat voor een man alleen. Ben ik ook van mij aan bezoeken. Zo van bij flips op knol. 2000 gulden moest het kosten. Maar wat een kleuren. Nee, dan mooi. Nou zit ik voor de beeldbuis. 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 Soms brood ik tegen de chipito's. Ons brood nooit weer aan. Ik kijk nooit naar twijfelzwaben, maar ik weet nooit wat. En dan val ik me zo stom als het dan te lang. Maar Duitsland aan het 2-3. En de hooghond jet skates los. Ik kan zeker nooit meer boeten, eenmaal per maand. Op fiets naar Soos. En dan weer om naar Beeldbuis. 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 Nou zit ik voor de Beeldbuis. Beeldbuis. Kom, ze kan nooit meer boeten. Versieren. Een goed gesprek over de zin van het leven is met de Groninger bijna onmogelijk vanwege zijn neiging nergens al te veel woorden aan vuil te maken. Wie een Noordeling peinzend richting horizon ziet turen, moet geen quote à la "Über allen Gipfeln is Ruhe" verwachten. Maar meer in de trant van "Wie krijgen regen". Dat is soms een gemis, anderzijds die to-the-point mentaliteit biedt louter voordelen bij het versieren. De aanspreker, we gaan even uit van een manspersoon, hoeft geen originele openingszinnen te bedenken, dan wel ellenlange lulverhalen op te hangen in een poging een meisje de zijne te maken. Een simpel, was een pot bier hebben, volstaat. Uiteraard komt het voor dat de jonge dame in kwestie nee zegt, maar als het klikt is het, ja, lekker. Kijk niet vreemd op als ze daaraan toevoegt, en mijn zusje wil ook nog wel wat drinken. Dat betekent niet dat een triootje tot de mogelijkheden behoort, maar in Groningen is het gebruikelijk dat familie omdenken om elkaar heeft. Na het ronddelen van de versnaperingen is het een kwestie van het gesprek op gang houden. Dat kan problemen opleveren. De thematiek beperkt zich immers tot het eigen dorp, wat doet tien pa en de laatste roddels. Wie niet uit het dorp komt, raakt een goud spoor bijster. Schakel in dat geval over op de muziek die op dat moment draait. Werkt altijd. Een voorbeeld. Mooi nummer van de George Baker Selection. Wat zegt u? Ik zei mooi nummer van de George Baker Selection. Ja. Nog een pot bier? Ja. Blijft het meisje ja zeggen op de voorstelling om nog meer bier te halen, dan is de kans groot dat het uiteindelijk op zoenen aankomt. Dat heet bij ons op de bek pakken.
Het verdere verloop van de avond en nacht ligt voor de hand en met deze eenvoudige doch doeltreffende methode hebben Groningse jongens en meisjes elkaar decennia lang gevonden in uitgaanscentra als de Schutstal in Vanity in Vlagtwedde, Bermuda in Ter Apel, Sessiebon en Night Fever in Winschoten, Frascati in Stadskanaal en Bakkerol in Veendam. En gelukkig maar, want anders was het Groningse volk al lang uitgestorven. Er zijn verhalen bekend van waaghalzen die het hele biergedoe overslaan en bij het eerste contact al vragen: neuken? Schrik niet, maar ook dan is er grote kans van slagen, want bij ons wonen veel geile wieben. Als me de schoon ben versleten en ik heb de benen stevig stram en alle vogels is vergeten dat hier altijd aan de kwam. Langs steile wanden hoogste bergen, door het brakke water naar de zee. En als ik die dan weer uur lachen, dan zit mijn hart weer goud op steen. Als vrouw gelang is overleden, mijn hele wereld is uit. En du was on een is beleden, dus hoe ik toekomst zo uitziet. Has me bevrijd uit strakke zeilen en als vanzelf blief stoef bij die. Wat kan me maken der verschillen? Maar deze nacht bist du bij mij. En ook als spook voor lege zon, dan zing ik altijd nog voor die. En als nou afloopt mijn komst home, dan is de nacht nog nooit voorbij. Has me bevrijd uit strakke zeilen en als vanzelf blief stoef bij die. Wat kan me maken der verschillen? Maar deze nacht bist du bij mij. Maar deze nacht bist du bij mij. Maar deze nacht bist du bij mij. Bij mij. De dronken rechtsbuiten. Zijn aankomst op het sportpark was al een belevenis. Gerry was de eerste die hem zag. Moet je kijken wie daar aankomt, klonk het opeens. De mannen van het vijfde gingen voor het raam staan en ook de anderen in de kantine verdrongen zich om maar niets van het schouwspel te missen. Want daar kwam de rechtsbuiten hun ploeggenoot aangefietst. Karesrecht
en in zo'n laag tempo dat hij net niet omviel. Zijn toestand was dramatisch. De voorzitter schudde zijn hoofd. God, oh God, oh God, oh God. De jongen zag eruit alsof hij onder een trein doorgekomen was. De ogen straalden totale leegte uit. Hij was zo dronken als een kanon. Op zich geen nieuws. De rechtsbuiten stond zaterdags vaker brak op het veld. Maar deze keer had hij het wel heel bont gemaakt. Wat later werd duidelijk dat hij de hele nacht niet naar bed was geweest en minimaal een liter wodka op had, alsmede een ongelooflijke hoeveelheid bier. Het verjaardagsfeestje van een kameraad was geëindigd met wilde drankspelletjes en volledig uit de klauwen gegierd met de klassieker De beer komt en de beer gaat. Een zeer populaire bezigheid in die delen van Rusland waar het ook zomers min 40 graden Celsius is. De deelnemers zitten rond een tafel met erop 1 groot glas bier en 1 fles wodka. Het glas bier gaat rond, om beurten nemen ze een slok en na elke slok wordt het niveau weer aangevuld met wodka. Tot het glas gevuld is met pure wodka. Waarna het ritueel zich herhaalt, maar dan in omgekeerde richting en elke slok wodka wordt vervangen door bier tot er weer puur bier in het glas zit. Dat hadden ze gelezen in een boekje van Sylvia Witteman dat de jarige cadeau had gekregen. De rechtsbuiten had genoeg binnen om een olifant een week buiten bewustzijn te houden. Maar de jongen was in leven gebleven, al hield het niet over. Op de een of andere manier was er het besef geweest dat hij ergens werd verwacht en was hij erin geslaagd het sportcomplex te bereiken. Eenmaal ter plekke was de man aan het einde van zijn krachten en liet zich met fietsen al in de bosjes glijden. Zijn teamgenoten pulkten hem onder het toeziend oog van de hele kantine en een groep nieuwsgierige buurtbewoners uit de struiken en zetten hem overeind. Omdat dat ongeveer het enige was waartoe de rechtsbuiten in staat was, ondersteunden ze de ongelukkige richting kleedkamer. Daar hielpen ze de jongen van zijn gewone kleren in voetbaltenue, dat tot niet geringe verbazing van zijn maten keurig opgevouwen in zijn tas zat, inclusief handdoek, schone onderbroek en shampoo. Iemand in zijn toestand zou niet hebben mogen voetballen. Iemand in zijn toestand had zich überhaupt niet op de openbare weg mogen begeven. Een normaal mens was in die toestand met loeiende sirenes naar het dichtstbijzijnde ziekenhuis vervoerd. Het probleem met het vijfde was dat ze met de rechtsbuiten erbij net 11 man waren. Zoals elke week en aangezien er weinig verschil zou zijn met wat de rechtsbuiten normaliter presteerde, bleek de beslissing gauw genomen. Daarmee werd immers ook recht gedaan aan het verantwoordelijkheidsbesef waarmee de jongen zich met zijn laatste krachten naar het sportcomplex had begeven. Het structureel tekort aan mensen moet ergens zijn blijven hangen in het kleine deel van zijn bewustzijn waar die ochtend nog wat leven in zat. In de lagere echelons zijn er per elftal altijd wel 1 of 2 die op stap zijn geweest. De gevolgen daarvan worden meestal met veel misbaar ondergaan. Opzichtig veel koffie drinken, aspirines eten en klagen over hoofdpijn, afgewisseld met sterke verhalen en knalharde boeren en altijd eindigde in een bezoek aan het toilet waar in no time een ongelooflijke stank vandaan komt. Of ze sprinten naar de bosjes om het meteen op een kotsen te zetten. Het wezen van de rechtsbuiten was het stadium ver voorbij. Hij bevond zich in een totaal andere wereld. Zijn geest had zich losgemaakt en het lichaam was zonder signalen uit de hersenen tot niets meer in staat. Met een mannetje of wat hebben ze hem voor aanvang van de wedstrijd op de rechtsbuitenplek gezet. Tegen de middellijn aan. Daar is hij tot de rust blijven staan. Als een standbeeld. Hij heeft geen stap verzet. Niet vooruit, niet achteruit, niet naar links en niet naar rechts. En voor de aanvang van de tweede helft draaide ze hem om en heeft hij 3 kwartier de andere kant op gekeken. In de pauze hadden ze de dronken rechtsbuiten op het veld laten staan. Dat was wel zo gemakkelijk. Als je bang bent om te blijven, als je bang bent om te gaan, als je bang bent voor de grenzen, of ze wel of niet bestaan, sluit je ogen dan maar even.
alsof de anderen er niet zijn. Want wie niet durft te dromen, houdt zichzelf voor altijd klein. Heb je angst voor wat gaat komen, is je pad niet waar te pas, is de hoop je al ontnomen, is er nog pijn van wat er was. Sluit je ogen dan maar even, alsof de anderen er niet zijn. Want wie niet durft te dromen, houdt zichzelf voor altijd klein. Sluit je ogen dan maar even, alsof de anderen er niet zijn. Want wie niet durft te dromen, houdt zichzelf voor altijd